zoals ik zei, het is net echt er zit net echt een heel sterk plot in. Nee. Het gaat gewoon door. Maar door de impressionistische stikken Ja. erin, Ja. waarin Hartman weerom tinkt onze jeugd, Ja. komt er een diepere laag in. Oké. En dat vond ik heel mooi oplost. Dus de schreeuwer hoeft net wijdwijdig uit te lezen van dit is een man die daarbij komt en zijn heid wie dit en hij had zijn jeugd gewoon. Nee, dat komt gewoon in de herinneringen van Hartman komt dat gewoon vanzelf weer waarom. Ik vond het eerst heel vervreemdend. Want dan bist lekker aan het lezen. En opeens komt er een stukje jeugdsentiment. Ik snapte er helemaal niet van. Bij de tweede en de derde begint een beetje in beeld te krijgen van oké, dan. Ja, nee, Maar ik vond de timing van die momenten wat bijzonder. Ja, daar hoor ik er wel van. Dat ontregelt een beetje. Ja. En dat maakt het poëtischer. Ja. En dat soort trucjes zoek ik zelfs. Ik weet wel je wel. Dat maakt het misschien eigenlijk wat meer kunst. Want het gebaande pad, ik hou van rust, reinheid, regelmaat en voorspelbaarheid. Daar ben ik echt heel gelukkig van. Ja, dan weer heel. Ja, als het kunst is, dat vind ik altijd moeilijk. Het joeg mij in elk geval een diepere laag in het verhaal. Ja. Dus die man, waarvan je maar net witte waarom te dot. Ja. Hoe zit dat nou? Ja. Jongen, waarom komt het nou weer waarom? Ja. Er wordt hier een hoorn uitstutsen door de dokter. Ja. Neem die hoorn dan. Ja. Nee, Ja. Hartman net. Nee. Maar als je dan sjoggen hoe het zijn jeugdwest had, dan wordt het duidelijk. En hier dat nou uitlijn west, denk ik door de schreeuwen. Ja. Dan weer je duidelijk west van een jonkje wat dat alweer mij maken had, hè, die betrouwt niemand meer. Ja. Die zit zo vast in zijn eigen brood, die kan net eruit stappen. Dus dan weer te makkelijk west. En nou zit het in het impressionistische, denk ik, waar trot je het vielen en net voor het dagelijks lezen. En dat is ook wel de mooie afwisseling, want de rest is dan via de alwetende verteller van die stiert er wat boppen, je volgt keurig het lijntje van wat er gebeurt, maar door die ik-vorm van die tussenstikjes, dat komt meer binnen. Dat binnen hele diepe stikken, hoe Paken, die zo mooi helpt. Ja. En ach, wat wie dat een mooie vaderfiguur die ster hier is man in Paken. Wat hast nou een soort mooie ding van Paken leert. Ja. En dat broekst wel, maar dat kist heel lang neert mij. Want er dan die jongen in de hoes neemt, hoe heet het ook weer? Renger. Ja, Renger. Ja. Nou, daar kunnen dan echt wat on Jaan. Ja. Dus juist eigenlijk dat hij wel die lijn weer terugzetten wil. Ja. Ja. Dus dat vond ik mooi erom. Ja, dat zijn wel hele mooie fragmenten. Dus, stel, ik heb een quote van een van de recensies en die zei het is van de ploeg Slagger een personage deel te zetten dat de lezer sympathie voor opbrengen kan, zonder dat de schreeuwer partij kiest voor zijn haatpersoon. Klopt het dat? Doet dat recht aan het boek? Ik vind het wel mooi zijn. Ja. Je kunt een meilibje met deze man. Zonder dat je... Ik zou zeggen, ik heb geen sympathie voor Hartman. Maar ik lib je vol met een mij en ik ben begeen met hem. Komt misschien wel op hetzelfde deel als wat de schreeuwer bedoelt. Het is een onmogelijke kerel. Ja. En er is net met te libben. Nee. En het zou geen vriend van mij wezen, maar ik wens je hem geen kweert daar. Wil ik zorgen wat er gebeurt met hem. En aan de andere kant dan denk je, ja maar wacht even jongen, daar haast een paar dingen op die geweest. Ja. Dit kist daar net. Ja. We kennen net steeds van, lid het maar. En aan de andere kant, juist dat punt komt, dat het zei van, die man die werd een lintje verspand hast. En die Jood die is per ongeluk de stutsen haast. Jongen, had ik gedijst en toch zat er neer te nog hoorn en zijn lip die gewoon lokken. Toch. Dat gevoel dat krijgt er haast bij. Ja. Dat is fascinerend. Dat is mij Hartman mij haast gewetenloos
wust op dat punt. Ja, want wat zo is dwan? Wat zo is dwan? Als Sto Hartman kist, wist wat er dien had, kist het weer omrekenen van, ho jongen. Ja, vind ik wel mooi. Wat zoekt dwang? Had ik iets deze cool wat met hij naar luisteren. Mhm. Ik zou zeggen, ging je voor het begin ergens oors op mij. Ja. Ja, waarom nou krijg Maar ik een plak? ging je net weerom. Nee. En nou ja, had ik jou die saffele dagen en daarna dan als je dat nog wist, dan maak ik die oor aan. Zo'n soort gevoel. Maar als dat- dat als klopt, dat- juridisch klopt dat vanzelfs net. Dat ik dan sis van wist wat, vluchten jongen. Ja. Nee, maar het ding dat Hartman, Hoitjer als er is, Nee, weg in die hinnen. nee. Nou ja, Weg in die jonge aarde. nergens maar direct net. Hij heeft ook net in deze mierskip. Nee. Hij heeft nergens. Hij is zwervend volk. En juist daardoor denk ik dat er ook in feite oeral aarde kind. Ja, want hij beeld oerelboeten de maatschappij staan. Ja, en als je zorgen 18e, 19e eeuw boetensteenders binnen altijd fout. Dus daarom bleven zoveel mensen op het plak waar ze wij konden. Want je vallen op. Ja. Maar Ja. Hartman, ja, die is er toch net onderdeel van. Ja. En wat tot dan lang het kinderen lieken goed naar Italië reizen. Ja. Ja. Maar ja, hij doet het net. Dat is inderdaad wel verrassend. Hij gaat echt waarom naar het plak. Waar er net wezen had. Ja. Maar die bommen lukt hem toch. En hij gaat ook net voort waarom naar die notaris om het geld even op te strikken. Nee, eerst wat er helemaal nog, en daar zit ik mijn beeldvorming in. Hij gaat onder de grond in. Ja. Eigenlijk wil er hem zelfs al begraven. Ja. Wil die man nog wel even? Weet je net? En uiteindelijk, nou ja, dan kinder net oorzaak, blijkbaar geen je net deed, dus ja, je moet dan toch maar weer terug. En dan pas gaat er Ja. dat geld ophelling. Krijgt als matter eerst dat boetekleed helemaal over hem heen in hand hè. En ja, die verlossing vindt er net. Die verlossing vindt er net. Oké. Ik heb een stelling voor die. Nou, Het werk van de duivel. Dat is een goede titel voor het boek. ik denk dat het een hele mooie titel is. Het gaat zo kweer. Het gaat zo kwaadaardigheid. Wat had man dat? Hoe het een mierskip is. Maar ik het goeie wat het doet, als tjoender. Wat als duivelse praktijk misschien hij is een duivelbander. Ja. Alles is duivels. Ja. En ja, daar is geen lucht in. Nee. En ik een duivels dilemma wat die man heeft, die wit, wat er die Wat heeft. mooi. Ja, die zit er ook nog in, ja. Wat we krijgen hier van... wat zoest dat dan? Zoest hem onjaan of zoest hem net onjaan? Ja. Oh, het wordt er alleen maar mooier van, Carla. Ja, nou ja, oké. Dit helpt wel, want de eerste keer lezen dacht ik wel van oké. Ja. Het Hoitjersverhaal vond ik wel mooi, maar ik snapte dat de donker, het is zo'n donker verhaal, ik weet niet zuur wat te. Maar ja, nou dat we het er zouden hebben, denk ik van ja, het jouwt ook wel rond om er zelf een interpretatie aan te jan. En daarom moet je het eigenlijk eens even bespreken. Ja. Want daardoor kom je tot die diepere laag. Dat haak ik vaak met boeken. Ja. Ik Oké. Hey, tegen dank je voor. Ja.